Goedemorgen! Het is ongeveer 9:30 of zo. Ja, ik ben niet super vroeg wakker, maar het is prima. Ik heb ook weer eens een draaiboek gemaakt. En het eerste agendapunt is sporten! Woehoe! Maar ik wil eerst even dit lauwwarme citroenwater opdrinken. En ik eet even dit fruit, zodat ik iets meer energie tijdens het sporten heb. Holy smackers, ik heb net een nieuw kanaal ontdekt door aanrader in de comments van Bianca. Het heet Vrije Denkers. En ik heb net 2 video's gekeken. Ik zal het kanaal even hier onder deze video linken. En het hits home zo erg. Ik ben hem creatief. En ik dacht altijd, toen ik op de middelbare school zat, dat ik nooit 9-tot-5 baan zou nemen. Omdat vroeg opstaan, je ziet dat het is niet helemaal mijn ding. Hoewel ik het heel fantastisch vind om vroeg op te staan, maar het is niet helemaal mijn ding. En hoe ouder je wordt, hoe... Ja, ik weet niet, je gaat je conformeren omdat je wil dat mensen je aardig vinden. En omdat je misschien toch ook gekwetst bent. Ik zal het filmpje over vertrouwen hieronder ook linken. Mensen zeggen net iets te vaak tegen je wat er allemaal wel niet zou kunnen gebeuren als je niet slaagt en dat soort dingen. Ja, ik vind het vrij heftig om te zien hoe ik veranderd ben van een meisje dat... dat gewoon heel erg haar eigen ding deed. Ik was echt een rebel op de middelbare school. Echt zo erg. Ook op, tijdens mijn studententijd heb ik ook echt altijd gedaan wat ik zelf wilde. En ineens, toen ik ging werken, veranderde dat gewoon heel erg. En ik wil dat terug eigenlijk. Ja, ik vind het echt, echt heel bijzonder. Check echt even dat kanaal, want het heeft bij mij best wel veel losgemaakt in 10 minuten. Oké, ik ga nu echt sporten. Up here, you're not doing it right. Push it all the way back there. Now, toes pointed, we're actually going to lift the knee and down to work the outer thigh. Ready? Here we go. And you're going to press it down. Ella es la culpable, la constante que yo me vuelva loco. And go, boom. Y tiene pinta suave, una figura me pone salvaje. Ella es la culpable, la constante que me vuelva loco. Tiene una pinta suave. Una figura me pone salvaje. Tú, yo te tocaré de una forma diferente. Como ningún medio de tus novios ha podido. Oh, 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 yeah. Si quieres llámame, platícame lo que sientes. No te juzgaré, tú debes tener tus motivos. Oh, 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 yeah. Ella es la culpa. Yeah, that was nice. Ik merk wel echt dat ik uit vorm ben en... Niet uit vorm als in, weet je wel, ik ben aangekomen of whatever, dat helemaal niet. Maar meer gewoon dat de oefeningen die ik bijvoorbeeld in januari deed, dat ik die nu zo moeilijk vind en zo zwaar. Het is gewoon spierverval. Echt zonde eigenlijk. Maar ja, ik ging ook geen sportschoolabonnement nemen voor 6 weken dat ik thuis ben. Ik moet daar toch echt iets op verzinnen om toch wat zwaarder te trainen. Hey, weet je wat ook zou helpen? Regelmatiger trainen. Ik ga voor mezelf even nadenken hoe ik dat vorm ga geven. Want ik vind het wel belangrijk. Ik voel me er heel goed van achteraf. Dus ik wil dat echt wel meer een wat structurele plek geven. Zolang ik nog thuis ben en op reis. Eigenlijk ook wel, maar dat vond ik wel heel erg lastig. Ook gezien de hitte en de ruimte die we beschikbaar hebben. Whatever, ik ga even douchen en ontbijten. Come to mama bananenpannenkoeken. Nom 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 nom. Volgens mij was het al vrij duidelijk dat ik voor mijn eetmomenten leef, toch? Daarom heb ik het stuk waarin ik 3 uur lang een vlog zat te editen, heb ik niet voor je opgenomen. Maar ik ga nu wel mijn lunch maken en dat is een salade. Okay.
Yes, dit is hem geworden. Een salade van spinazie. Deze snij ik altijd in reepjes, want ik vind die blaadjes nooit zo lekker eten. Komkommer, tomaat, avocado en geitenkaas heb ik deze keer erbij. OMG, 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 OMG. OMG, OMG. Nou, als ik zo enthousiast ben, dan weet je dat er 99% van de tijd dit in het spel is. Food! Food! Ik was die vlog aan het editen van afgelopen zaterdag, toen we voor het eerst chicken bij de foefjes hadden gegeten. Ik raad waar we gaan eten. Chicken! Waar kom je vandaan? Food! En ik dacht, hey, laat me even kijken of je het in Amsterdam ook kan bestellen. Oh my freaking G! Oh my freaking G, je kan het in Amsterdam bestellen. Ah, ik ga dit vanavond eten. Yes, winning in life. Eten, eten. Yay, zoets kijken. Deze serie is zo goed. Stefan zit met een vriend voetbal te kijken en ik ga lekker in bad met dit boek. Ik ben erin begonnen zonder verwachtingen, maar het is eigenlijk wel een heel tof boek. Het gaat over de grootste fouten die in de geschiedenis zijn gemaakt. Dus het gaat van Cleopatra tot aan, volgens mij, Churchill of zo. Ik weet het niet, ik moet nog verder lezen. Maar in ieder geval, Cleopatra heb ik nu al gelezen, Hannibal heb ik gelezen. En ik ben nu bij Nero aangekomen. Dat is best wel leerzaam ook. Ja, vond ik wel. Wat heb ik tot nu toe gelezen? History's Worst Decisions, dat boek inderdaad. Ja, dat was super chill. De vraag van vandaag is: wat betekenen vriendschappen voor jou en hoe zien jouw vriendschappen eruit? Zijn het verschillende soorten? Hoe kies je vrienden? En wat vind je belangrijk in een vriendschap? Oké, dat zijn 5 vragen in 2 zinnen. Oké, wat het is, ik heb geen familie in Nederland. Dus ja, dan ga je al vanaf hele jonge leeftijd, ga je die relaties die sommige mensen met hun familie hebben, ga je opbouwen met je vriendinnen. Nadine ken ik bijvoorbeeld al sinds mijn 11e. Ja, weet je, we waren vroeger gewoon elke dag bij elkaar. Ik at elke dag bij haar thuis. Dat is echt gewoon mijn best friend. En in die zin is het ook, ja, noem ik haar ook gewoon mijn zus. Want ja, wij hebben gewoon zo'n goede relatie dat sommige zussen dat niet eens hebben. Dan heb je nog Masha en Gregor. Ja, ik zou zeggen dat Nadine, Masha en Gregor, dat zijn gewoon echt mijn best friends. Mensen die ik gewoon echt als familie reken. Dat zijn mensen aan wie ik, zeg maar, mijn deepest, darkest sides durf te vertellen. Omdat ik weet dat ze me niet veroordelen. En dat is, denk ik, misschien ook een beetje wat je bij familie hebt. Dat maakt niet uit wat er gebeurt. Dat we sowieso achter je staan. En dat heb ik in die vriendschappen. En dan heb je daaronder een groepje hele goede vrienden. Mensen die ik ook echt wel, ja, of wie ik echt wel een beroep zou kunnen doen als er echt iets aan de hand is. Maar dat zijn mensen die ik iets minder vaak zie en die ook niet de allerlelijkste kanten van mij kennen. En dat zijn ook niet de mensen die op momenten dat ik bijvoorbeeld een beslissing moet nemen. Ik heb in het verleden wel eens natuurlijk Nadine gebeld van, ja, ik weet niet of ik deze relatie uit moet maken, bla bla. Dat zijn dan niet per se die mensen die ik daarover raadpleeg, maar dat zijn wel hele goede vriendschappen. En dan heb je daaronder weer een hele groep van kennissen en mensen met wie ik ook echt wel hele goede gesprekken kan voeren, met wie ik koffietjes doe. Maar die zijn gewoon net iets oppervlakkiger. En ja, ik sta wel gewoon echt altijd open voor het ontmoeten van nieuwe mensen. Dat vind ik gewoon super leuk, want ja, iedereen heeft een verhaal te vertellen. En ik vind het altijd heel, heel leuk om verhalen van nieuwe mensen aan te horen. Ja, hoe kies je vriendschappen? Ik doe dat steeds meer op gevoel. Als jij bijvoorbeeld met mij ergens op stap bent en je doet gemeen tegen andere mensen, dan ja, 100% kan je er gewoon geld op wedden dat je op een gegeven moment ook gemeen tegen mij gaat doen. Dus ik kijk eigenlijk hoe kies ik mijn vriendschappen uit? Ik kijk hoe mijn vrienden andere mensen behandelen. Want dat is voor mij echt een hele goede soort van objectieve maatstaf van hoe ze mij ook zullen behandelen. Ik bedoel, als jij gemeen bent tegen andere mensen, waarom zou je niet gemeen zijn tegen mij? Daar zie ik gewoon eerlijk gezegd niet zo heel veel verschil in. En laatste stukje van je vraag: wat vind je belangrijk in een vriendschap? Ja, wat ik zei, loyaliteit. Ik moet er gewoon blindelings op kunnen vertrouwen dat op het moment dat ik je echt nodig heb, en ik ben een persoon die niet heel snel een beroep doet op andere mensen, dat ik er gewoon op kan rekenen dat je er voor me bent. Dus dat zijn dingen die ik wel heel belangrijk vind. Gewoon vertrouwen en loyaliteit. Wat ik al zei, ik heb geen familie. Dus als jij tot mijn allerbeste vrienden behoort, dan ben je family voor mij. Ga ik diep voor je. Maar dan verwacht ik ook gewoon dat, ja, dat ik niet de hele tijd over mijn schouder moet kijken of je maar aan het backstabben bent, bij wijze van spreken. Dus ja, dat is even een heel lang antwoord. Het waren ook 5 vragen in 1. Maar ik hoop dat ik hiermee je vraag heb beantwoord.
Hoe gaan jullie eigenlijk om met vriendschappen? Ik ben benieuwd voor mensen die wel familie in Nederland hebben. Ga je beter met je vriendinnen om of ben je closer met je vriendinnen dan bijvoorbeeld met familie? Of is het echt gewoon dat beeld wat ik van familie heb van soort van onbreekbaar, maakt niet uit wat er gebeurt. Ik ben daar wel benieuwd naar. Laat het even weten in de comments. Dankjewel voor het kijken. Ik zie je morgen weer. En vergeet je niet te abonneren. Tot rusten!